Gambie. Mana galu voor de galu de galu de muziek die door de taboe. Oké, we bali wa mooi sitio di tapo na fode woko en tide na fode woko 23 april 2020. Me hoop dat je alles aan je goeie ja. Luku alas hanim correct ya. Girigai ne gue libim tide. To? Luku. Oké. Denk je dan aan hem de op orde ja. Ja. Dus nou de live ook op Facebook no Engriga. Oké. En ook tot op FM. Ja. Want we balalas maar een mooi studio die. Tapa voor de woko ja zo 23 januari. Jij niet Kintaki aan een bagili tapa FM. En ook to tapo associé TV, dat ja 20.4 en ja herhaling, radio na 99.7 en ook toe deze maar Facebook weer baliwa mooi jodi tapu regenachtige voor de wolken bakadina. 11 minuten na 1 uur, even je abiwa reactie, even jouw wansani, dat die kan zenden kon altijd tapa nummer 8788547 8788547. Dat die na nombo zij kan contacten, awang sms, awang app, dan je zende dat die kon geven. Gewoon. Zou bespreken die me bel aan Cyrano Azoiti. Want ik begrijp deze maar die sabi alibina ganda dan na sefu alibina de man be bezig gaan aan grafmarkt of wan nieuw yo ikataki usayemo fini sanazan. Maar ik begrijp dat je de man selling gisnezi of de man mekesnezi gebruiken usang je fini sana atoli. Maar den sama die de be making fa bedoelen bede dat hij go do. Maar later wo je voor Cyrano Azoiti fatolias don. En Cyrano Azoiti ook toe. Ik begrijp dat je amang komt tot NDP want dus dat je amang bij de wan den tanga wo komen voor NDP aini Albina en amaba go na politieke partij ABOP. Dus zeker de sandio kon aan de orde to bellen man zo meteen. Wat ik heb aan Grand Santi, ik begrijp na sefu Grand Santi dan coronavirus kisi sama en Gasanti anga efu mi bien bung Stolmans Island no defa fu den sevi dus wo taki anga basi ya yeku na janda of de collega fu zij doe verslag giwi na janda dan we yepi di sisi sana toli fu Gasanti zij lolo en natuurlijk ko taki piki so aba samenwerking tussen PL en ABOP. Want hoe ziet dat zo moko uit? Want verschillende berichten je fake news sani. Ja, als aan de bijna ik had ja nou abikaba na la so tu de Ecuador en zo motaki taki samenwerking tussen ABOP en PL dat samanai kwaini. En inderdaad, de zijn de san ju taki ja zo akin taki omdat uzap taki zeker den man van regerende partij altijd de samenwerking voor politieke partijen dat maar probeer voor gooi route aini door voor kon anga ume so tu sani taki sama ewan trouw sama ngala de so tu sande maar dan breedte na ta se taki masa so mohar jo kon uit ook toe baka die ABOP voorzitter masa bravo ama leg uit ne persconferentie ook toe van de sanis don enya samenwerking en dat de man spreekt vertrouwen naar elkaar uit.
Wolu kwatoli fu o CBB. Want is de uchaya toli peutaki anga wa mevrouw uit Wanica en hoe sitaki ta media chaya toli ook toe en ta sama de ook toe die merk eventueel op taki sama de na ding adres die de no sabi de sama isabi en atoli de jaundo suku okabe kisi informatie kaba de sende informatie gwe richting adikito fu CBB fu yening fade toli aso si don precies sana atoli JP precies dus wat aki pikiso aba atoli de en zeker ook toe oluku pikiso aba sai pasana pistoli fu masa Cairo dus dat gewoon aan mij bel ja want eigenlijk mim kisi wan vrij lijn ja fu mika bel Cyrano mako ye sana sama ya oké agwe ik spreek boko ko bel gelijk aan masa azoiti studio hallo atapu faigo sorry ja dat is later in de middag dat weet ik niet precies. I know my ta Arca Radio da yo ja. Abu. Is goed. Actie was aan ja die mensen even nou sabi. Dus de mangi antwoord maar even ta Arca Radio dan. Bedenk ding vaste omroepers ja zo. Tere mij daar dan. De was agi antwoord. Koluku. No, we proberen voor bellen Cyrano Asoiti. Minus van maar bij districtsraad. Of samen bij de. Waarschijnlijk die er. Nou, maar bij de NDP. Oh ja, nou man. 99.7 Bagilianga Kintaki. Tapa FM en hoe de live ook op Facebook. Ik heb Paatja Nyunsu. En natuurlijk hoe jij een herhaling na Associate TV. Dat die kon tama. Zij me ke Cyrano na iteke. Ik ken denk ik ook voor Vare Kaya Boy. Trouwens aan parlement. De kandidaat ook toe Karma Cyrano. Nou man, als je het nog kan maken, dan ga je niet op. Nee, duurt lang even. Of we proberen, kan je ook go. Want daar is een voorzien. We proberen bakken. Koloko. Mas Cyrano na ite telefoon. Cyrano Asoiti. Kita aqui. Ja, mas Asoiti me belly. Me poti live ainda uitzenden. Mi belly one piste man. Está aqui a ver nem op. Faigo. Ja, ik hoor rustig bagele. We tá aqui Cyrano Asoiti. Maar voor de populair man van Albina. Claro. Alas anyego. Ja, ik go safi we meke moiti. En vanuit de gelegenheid ja, zo me balala ding alikimang. Wan boom day. Me gijo di anya nemfu amohi wang. Ko begin zo. Atolifu awoyo. We begrijpen dat je wanneer woyo bij meke of een grafmarkt albina. Sana atolifu awoyo de precies. Dus in feite, na wanneer woyo. Maar je sabi voor begin aantrekkingskracht en idee daarachter in feite naar toerismebevordering
anga de so sande en fu puden smata pastati daw be kayen wan craft mark maar a blijkt taki de sama wani kwanya wo want ube wan holengi crafters dan wan scheiden bi de want wan ta wo yo de wan scheiden bi de to sa craft mark anga abastande wo yo wanda bio abi speciale sani fu no concurrere den sevi ma ko ki fu moment au konshitaki desma na wani kwanya wo yo wador abede wan algemeen sani no fu alasama die wani onderneemt dat ik heb aini a woyo en dan anen fembio de natuurlijk wani wa mark. Ja, maar angadati je taigim taki agandi woyo di degwa libasi kimpiki so dati a woyo de beo tapu. Nee, ana taki abio tapu omdat dat behoefte aan verkoop activiteiten. Weet je, taki den ondernemers de doasan de aina gebied DIP en enke wan voor den sani dat je moet faciliteren den sama, je moet accommoderen den awa adequate fasie. Oké, maar sanko pasa wan no nyun se bereiku taki ageke hi nyun woyo sa yu etaki of dimbem konbei dati ana igodo dat taas Chinese ondernemers kiesja ruimte voor doe de sande. Zij klopt fatolide. Ja, mezelf is kreki voor ja sani de vanuit de media, want sinds kort dan ik kan taki mij neem deel actief somo na a commissariaat, omdat die me holi me bezig aan ta werkzaamheden die aan ministerie stelt met ter beschikking en wan voor de activiteit de je bebel me aan kaba sani van grenslijn. Waardoor me ben druk en dan me de bezig gaan den activiteiten nape. Dus da vanuit de media me se via taki ja a kraftmark sani de sloping. En die mi kon al bina mi mek mission werkelijk taki a sloop en mi vene jammer taki te te beleid en dan je bestemmen aan PC dat gewoon uit het niets of wansama is dan gewoon dat ik een besluit dat ik als zou doen. Niet rekening houden met naar toekomst. Dus dat misschien vind ik jammer. Nee, maar die abaslessen betekent voor kwanga zo aan woyo. Reda bede geno. Reda bede genoeg. Den sama be just stati. Den sama just stati en is heeft sabi albina na wan PCP. Je poti eerste foto. Die komt to a buitenland. Awan PCP je kon aanwal en ke eerste PC va a Fusanang, ana va district Fusanang en te ik kon daar moet giwan positieve aanblik. Isabi to kan gwan PC da a Sandy Shida na so samasido stati en ke ja dus we want jij verandering kwaini en daarom meke voorzie poedens maar je tijgeren tak niet hier maar hier. Dus if je poeder wan PC dan jij den go na wan PC pe de mobung en dat tibe de aride maar je sabi veranderen tanga voor jij kon in één keer teweeg dus dan asani no be godo maar na zomaar meke desma no be go desma begi verschillende redenen aan en wan voor de reden bij de taki a sanitaire faciliteit no be de in orde de sama boy go sidonde da jamangwa toilet atawang bij de taki desma vind de taki a passie no de aantrekkelijk en dan waardoor a sani voeding afzet voeding no de zo 100. Dus dan uben wo ko tapasani en enke ambtenaar tapa commissariat dan mi be meke wo ko fien wanda u minader godo fu godo be kan meke a passie aantrekkelijk en godo be go in en de doneer bloempotten plantjes ano alasan dengi wete wan de bem vuilnis tonnen de bem meke wanam borgi unu dus alasan no kon in place te maar de be doneer den bloempotten kaba en de plantjes ook toe. Dus godo werken eraan mee voor stimuleren ondernemerschap, kleine ondernemers. Dus dan aride van woyo abede sat.
Maar zij denken meke van die coin, because zij tegen mij dan niks aan veranderd dat ik oké, als situatie verbeterd kaba de sama die ube wan poa stati de sama de finde ta pesi dus dat die tijd ja probleem de dete maar hoe je naigodo zij denken na polo bele madang ja die informatie daarover Dus nee, met eigenlijk vanuit de media, missie vernemen sande. Dus me vinden het natuurlijk jammer, want het is stipelbeleid, ja, stipelbeleid voor one day of today, de lukuwa in je toekomst. En if we shitaki albina na een handelsstad, pesoming albinese, TV en mensen van Marowijnen, kan profiteren daarvan. Dus dan een keer regering of lokale overheid om go luku fau kan do asani wa tap wan boom fasi taki asani kisi gestalte. Want ai ni so wan gebied pio de usap taki abi wan down periode ai ni a verleden. Isabi toch da fu kreken pu uit asande. A generatie die bedje asande meke mee. Dus abi beleid van oudu. Dus gimme ja, kans dan gewoon zo en dan voor stimuleren ondernemerschap en productie, dan zo'n pensie bij de tapen pensie. Dus we zien aan hij zo ja als een fenomeno, een voordeel fenomeno, maar in je toekomst heb je bewijzen nut dat je aan de van nodig voor vangen de ondernemers op, want alles is maar effectief gewoon in overheidsdienst. Alles maar, maar dan nu, en dus dat beleid van misschien, dus niet, ik heb woorden tekort om alles uit te leggen. Maar isabi ongeveer sama die kon no een aanmerking voor me gebruik voor AP en Sajo doe de precies, je vindt de informatie de intussen. Dus duidelijke informatie minabi, maar ik denk van geruchten doen de ronde dat Chinese ondernemers om magazijn daar op te zetten. En dus dat die minabi juist taki minabi informeel. Maar die mi kon wel albina misitaki aan sloop wel. Maar dus eigenlijk koutaki belang die UBC voor verbeteren situatie als zegt voor Albina dat hij deed die prullen bak. Dus dat hij want die op den sama pe op ding. Kan de want daar pe op ding. Maar aantal bebigi en a potentie voor luku gwanya toekomst dat we shitaki a potentie voor a ligging voor Albina a boom a de gunstig. En man teki alles sama gopotja in de overheidsdienst. Im creëer mogelijkheden die sama voor den service ondernemen. Voor den service kan abi voordelen daaraan. Want im denki gaan bedrijven, de sama voei, tem taki zo dat de moet onder sama. Wat jij na gelegenheid doet den sande zo, ondersteuning voor den sande. Dat is even de echte, waardoor we naar kleine ondernemers. Dus enkele lokale overheid dat im go ook te passen dat die dus dat die bij de bedoeling voor faciliteren maar dus dan nou a vraag dat die no los op eten en je begin slow kaba dus dan give me nou een minpunt. Ja, los voor een minpunt. Anato en monjuka taki ook doen. Bika investeren en dopika asambe bouw mooi mi wees je alles aan op het aanpoe de kato. Ja, dus tot zover nou een deel misschien den sloop, maar sabef na alla de sloop, maar dat is een bedoeling voor ons sanigi ta ondernemers die abi in bestaan kaba fika den sama voor ja zo. Because if the ondernemers die poi doen, zij de meke den sama voor man doen, de sama voor poi doen to talk, dus dat asani na begeleidens maar shitaki achterstanden de en dat is de taki over achterstanden van binnenland na alla den san ja. Oké, dan hoe jij dat die we hoop dat je onder andere DC, want we proberen voor neem contact ophangen. Hoe jij precies een wijziging van bestemming en sang de van plan voor de precies aan piside.
Ja, dus dat die de duidelijk dat bij abeng fugi dem aliki man toe. Oké, Sirano ko gwa tantoli want yuna politiki man tu yuna NDP man usabi je bewegen la ini Albina ko taki hi Oosten also ibe daar je gwekon man begrijpt dat i po a parsi te keta kleur van je kengi kleur zo. In dat ik nou de en asana recht ebidowi a vrijheid taki je mag doen je mening en if je de eens aan bepaalde sani. Zo mensen die jou poigo verandering en niet demanding ki. Dus dat je sluit die aan nou want die is een keer de dichterbij naar de san die hebben ook naar de san die wani en if we kan taki asani voor abob dan anya verleden dan nanga de man be abi wan pikin kese maar bakadi a voorzitter ader mi en attacken aan mi dan misitaki nee u kan vinden hoe ze het op verschillende vlakken en misitaki asan naigo na pemide isabi toch want anaigo efu maar sanaigo asan di naigo omdat mi be go aini apart go ondersteunen apartheid de fuchaya ontwikkeling komt aini a gebied aini mi omgeving isabi toch a eerste sani na de sama van omgeving sefi if you look wereldverdragen de sama van omgeving moet abi invloed aini a beleid sa is stipel ga omgeving en jam ta foto dat je bepaalt die sama voor a omgeving en tenminste de sande gebeurt zonde actie dat bijna mijn man ja sabi no ai fu feli want if je make mo veranderen sande maar je stak in mee jou een pikkie man dan afi luku sai man do dus eigenlijk zijn you etai gimina taki ijai nu een partij en vanuit die gebied bijna de man you inbreng de minim taki over het sani di mugo aba gebied je meedenken je beslissingen aan meedoen maar die alles voor Marowijnen is dat niet zo. Dus dat mi politieke en takia meedenken, meebeslissen en meedoen. Isabi sana sani di mishi duidelijk ayaso na verdeel en heers. De Taiwan party kon giwi tussen Ingi en Ajuka. Dus dat sande, ja wanneer werken mee na soort sande. Want eigenlijk na laag hier gebied in ontwikkel. Maar ja, kon party wie heers abawi. Dus dat sande. En een keer zo'n beweging dat me vind jammer, een keer een beweging die aan de macht, die kan je dan zeggen revolutionaire. Na zande den bij doet tegen, na zande Nederland bij doang asana. Nee, de man vindt dat je aan kant op. Nee, de man teken den stappen dat je nee, wij bepalen hier in Suriname. Is dat toch, we gaan het doen op onze Surinaamse manier. Dus no. Dus eigenlijk je taki van NDP na zo mofu taki de taki van de bromchi jari en de wani ontwikkel binnenland en alla de binnenland sama kisi ruimte voor jij de denk ik na zo mofu taki. Asande voor mij zijn asamishi na Marowijnen ja dan mofu taki. Bika mi na wapu ya mangi wan ya mambowe en im luku simple asama de masi Marowijnen ja zo voor poti enke deze. Inderdaad, dan want toli taki zowel Albina als Mongo hè. Ja, want dan in denk je Albina bewijs taki wani wi voor ontwikkeling kon. Dat is niet eens onder begeleiding, want de maar bij man poti wan sama. Dan nou je kon poti wan sama ja zo. En dat we werken mee aan, maar bika we denken taki oké, dan gaat die persoon ons begeleiden of die persoon gaat ons uitjagen naar een level. Maar ja, is dat ja dat hij na de maak de kon teken over. En asan na igo zo, asan na igo zo, hij niet sa nou de, maar met jou libi samen en fus en abile speki taki hij niet wang. Mino kan kwa ni yosu ini dam kon tai bepal gi hij ni yosu. Winsia sa nou de mio gi nya mio do ala sani ma. Met jou taki igo go. Ja, dat die voor Veli. Maar intussen dat ik ga aanbob en ik ook toe aan takisan. Bij deze leggen bij elkaar hoeveel stouw sevi.
En zeker apisipe itaki aba a verdeling a heers die NDP chai. Aini abob yabia bibi taki a one line one ondersteuning a one cover voor buskonde jaini dati meke aba a streep ook toe. Ja, dus dat is nou voor de main punten die we zien voor een leider voor ABOP. Dat hij streven, hij vetigt ja buskonde. Dan natuurlijk enke sama enke libi sama ino mandu alasan ya bisma fanodu. En die begrijpt dat je moet nader sama. Dan is het hij nader sama hij niet je omgeving. En zo nader verschillende gebieden hij niet de omgeving. Na de mape hij niet de omgeving. Otaki over vijf guapema. En na leider en hij sturen naar de enke leiding. Dus dat missie dat je begrijpt aan dat hij en ook aan taki. Ade wa gewichtig samate you mami jeng dan ja gimi abe tanga to misi fube taki okay dan make you walk sama make you want me alleen vooral gi abuskonde taki affordele bigi abuskonde Nee, dat jou belangrijk zijn, want at the end alle groeperingen daarna maken uitstand. Alleen door eenheid je ziet dat iemand komt en ja fukadi de en ja katibo de stappen vooruit naar alleen door eenheid die kan bewerkstelligen. Ja, dus je maar bij een sting voor beïnvloed wansani. If je na dat sting ai ni asane na taki ogode da iwo ogotaki. Maar te ja dat sting tegen maar dat je no bedenki so, maar mije tanda sabi taki na so woliri kan yang asande da de mauluku taki okay. Ai werkelijk jongen, bedenki en so maar dat luku fawelo sen op. Dat we doen samen, maar ja, ik kon er ook staan niet doorgeven dat je ai na dat moet passen. Asan na iwo ko so ai nya libi nyude en alibi also na one kans we gadu giu fully soms man ai making soms my making. Dan na kon verpesta libi gita wan. Alla kansen die wap die samadi make a kan benutten. Ik kan stel je voor dat je ai ni a coalitieperiode die NDP there. Dan minke manjelo na ala se. A bevordering voor mij voor de DS, districtsecretaris. No realiseer dat daar zijn die amigo accident, die de man zegt alla soort inzet, alla soort woorden die mij maken moeite. Doe me nou, wat hij begi de man dat je u bevorder me. Na abeo, hij niet van abeo bestuursafzichterfunctie, me opereer en die me opereer hij niet bestuurlijke nee, affunctie de. Nee, abond nee, bijvoorbeeld met het adjunct districtsecretaris. Abond kom op voor bijvoorbeeld samen tot Eigenlijk de man hoteli bikale. Ik van dat je gote gwa council refer zani dan ide wa bepaald niveau. Maar tegenwoordig DC we doen men zo te sani. En trots of mi wan pe. Gafa, ja. En na manadimi je liever je bijdrage. Je liever je bijdrage, dus dan je zit dat je asanya tanga gegeven moment mis je alibi samatu. En zo men voor de leden ja zo denk dan niet meer kwalijk dat je ja miaba gona abo. Den no niet meer kwalijk den se zit dat je aan ook kan. En als je libi ngawanta alibi smasa meke moiti. Sade abien atita pa yo stapesi. Oké, Sirano dan hoe je dat je taki mooi aba i overstap gwe na abob en zeker ook toe aba FCPC apisi fu awoyo. Maar laatst sani yuna mang di data pa veld en nyal bina van de bottom ai doen want is de obeta kanga beitu maar yuna man di abi ook toe wa hi groep mannen sang yanga de mai take en nya veld van san fu de bottomans doanda wan me dat ki de ma wan gwa in actie. Ja, dus den bottom man kuya efu ya bi wan balai taki je party pakket. Je party pakket da juist na een moment die bem luku adel voor bedrijfsleven ja. Die normaal functioneer die pakket. Dat is even pakket sevi ja sabi party bika anga fesi anga disi takudu anga de so sande asani na stapel beleid. En if we look at the deskundige Japanese stapel beleid, dan misschien kan een aanval tegen me. En dan denk ik me dat ik dat zeggen, dat mij val me aan te zang. Dus if je druk me, dat ik me behoort tot zo'n groep, dan liever me behoort tot een groep op toe.
Pika mi defu je pi ontwikkel sanang. Met name adeel die met tang, want omgeving voor jou, in bigi lobby je omgeving voor si, dan je gomo fara. Dat is nou waren nationalist. Isabi? Helemaal. Oké, abung asoiti da upoti da afosi en dan zolang we aan de da monarchie baka. Ja, udera di zolang we aan de takia ne balo dit na asana gemeenschap luister publiek yang apete radio zender via so do gantang ifa gelegenheid voor je. Oké, lobby. Yes, dat die de Cyrano asoiti en amang gian taki amang komoto na a politieke partij NDP omdat amanai voelen thuis demo. En dan zomaar amanai voelen thuis. Omdat amantaki wat opmerkelijk en wat belangrijk zijn die moet holy vast. En dat mitegi ook toe SDK. En aan mijn bevestiging. Dat je een politiek partij NDP. De man na verdeling aan heersani. Wang. Maar ook toe twee. Na via baka fuweke buskonde sama. De wani killing. Want dat de man door de kabada de na tell you. Dat je maar geef een duidelijk voorbeeld aanvoeding. De san die moet doen in je gebied aansturen voor de sani. Dat na tama na foto ja de mij wans doen dat de bepaal. Bijna juva gebied se vina wan bumbu zeggenschap. Omdat als zoiets is zeker in die NDP na sefu albina mana be pikiman. Ik begrijp. Maar man fi afasifa de man wo kwangeng. Bijna ik had deur voet dat ik afasifa de man discrimineer aman. Aman tak en toe dat je de man wan chai party tussen inheemse anga maron. Terwijl mi tegi wan voor de aflevering. Taki wie eke inheemse anga maron a wina buskonde sama. En eigenlijk unom gi no wanki politiek fuchai verdeel kon tussen wie. Omdat a sevi fuka die de inheemse abi na sevi fuka de wie eke maron abi ook toe. Easy? En Cyrano amagi duidelijk aan a bagiri taki. Aman taki a fi en a shi. En ja politieke partij NDP zeker aini aangebied albina. Dat de man de bezig aan zo te beleiden voor zorgugi verdeel aan a heersa de mindi. En dat die meka overstap. En natuurlijk gaan we boe overstap omdat wie fuki taki ja altijd doe roep op. Vanaf die begin aan het programma ja taki. Wie eke buskonde afor kise ya nyo mu soyu sefi. De ma taki ne mu soyi nanga. Soya nanga fi taki ya buskonde omdat buskonde abi wan belangrijke sting aina konde ya. Maar wafasi fa wama demonstreer dat hij na te urde awan pesi. En dat die masa so iti se figi aan. No one kies aan not trigger a man. No one kies aan not make a man tanga make a overstap. Na fus dan ja man fus daar zijn voor eenheid. En dan inderdaad na eenheid nyo make o tanga. Look of a probleem dera se fu wita gong. Is it at the end? Na bravo de ma friend taki jo schakel in fukon taki. Anga dati de mai soyi libi dai fuye ke buskonde sama no ma fusta mo taki. De ma serve soyi taki lukwa leider fi de name ondersteun. Ade ma serve soyi daarom me kan taki ala de san yo pasa no go mi cha verkise na gado soyi wan finga. Inafu denki taki gado ko teke you ana. A 25 mei ko holi en fugo soyi fai mu kleur. Nee. Maar duidelijk iemand ziet het teken. Duidelijk iemand verstand dat you don't know voor me opotampu. You don't know voor buskonde beteken wasani aini akonde ya. Voor buskonde sturing ook toe na akonde ya duidelijk. En mi tegen dat ik bravo aan leider omdat we doen een uitspraak een aantal jaren terug. Dat ik you don't know asai dat hij
Oui eke busi konde e bendi da sama ikele au baka. Meke sama ko bendi meke ukele de baka tu. Omdat wa libi sama tu. En inderdaad, hij lukt al de afgelopen tijden. En ja konde ja. Da la so tu fasi. U lever. U bolo long. Voor die taza ma be mu fende bung. Sandi kakaye lukwa hi stumer sani. Desa ma poti de kondia undo wata. Astrom hali pasade de tapu. En zo ik kakaye om een voorbeelden kon. Mana sandi wi offer op. En dat voor fikai tampe esi gwe. En dan makkelijk sani. Ala sani jaundo wata da teke ya dei futide. Sade sama fende. Suralko woko ya futjagwe. Fadem pesi de tang. Fade tide teke ya dei futide de baka pikinde ku twete. Terwijl suralko meke miljarden te de man vertrek. De man nabi eigenlijk a stroom a eerste doel ja stroom de be halikon a foto. A demo, a doel de no demo. Ma toku so de baka pikinde. Jaini duengi. Anga kati boete ikataki. Dan a tijd ja. Dan is het tijd, meer dan tijd voor ik voestan dat ik meke me ondersteun. A leider voor me. Meke me ondersteuning. En als man kotaigi ja san demo. Le jeke van Sirano. Dat ik jense even wegi ko. En sama mu kotaigi dat ik de je luku doen. Dat ik gewoon de mij duengi yo. Gewoon de no wani gia credit voor sang iemand doe. En dat maar ik gewoon terechte opmerking. Alibina pikino dedi de bemanton deze. Mongo pikino dedi bemanton deze. Dan ik go niet eens a bevolkingsgroep. Maar sama van gebied de luku de man poe bado chai gwe chasi pali wini. Bado be kato deze fu mongo. En geloof me, zo zeker dim de bado be doe mo beter job. Eso ya bio me mana alibina tu. Zeker die komen to alibina. Maar de mana is spang. Zeven de mana is spang. Dat want ik de mana I go luku a belang voor you. De mana I luku a belang voor you. Belangrijk de man koli kisi kele you baka abide machti. En te abide machti kabada de na I tell you eke faja tell ya so itia. Dana so alibi. Dana so woko. Maar nga disi dan wa ai opener gie ke buskone baka fu kon verstaan en fu kon sabi. Takite de mai e bali ai ni partij fu bromchi jari na sosomo fu taki en da no bagili taki wa mandi de hebi ai nya partij di mega oversap. Amma se evitaki en ai ni albina gebied dat de mai sete ingi anga buskone sama. Anami taki yes asirano taki. Maar de ma bi de mo fu vol. Hier deed de maar de bijvoorbeeld af ja peine tapu. Maar geen haar beter zijn ze. Geen haar beter zijn ze. Transmit tegen kijken boezekonde. Adesani jij moet let op. Dat den in op poti baka gide ma mo fukelen fukong. Takire mai kofene zeidel. Eke boezekonde im soya eenheid im soya kofu in tampu. Disi na yali fu buskonde. Fu inderdaad u tampa wan pesi. En u meke u sten gelden. Dan u meke u sten teli. Dus me hoop dat die ook toe u begrijpt. Meke u go snel want dat u go snel. Je ziet me takilanga zo iti maar ja. Het was interessant. Meke u go basi ya yeku. Utakanga basi ya yeku Veraldo utakanga man. Want u begrijpt dat die grasanti sama kisi coronavirus nya sianda. Dus dat we gona gesprek doen bij abi anga basi ya yeku. Mega vertelu sanatoli pilisisi. Even een beetje zo no ai ni gon tapu sabi ta ki corona si ke lolo no de ka en COVID-19 tu. You dena se fu gan sanchanda abus konde. Libi e lolo na se fu gan sanchanda anga sikier. Well, because we didn't have to Francis, eh? Yeah. We didn't have gan something.
Mais il s'habille chez défensivement. Derrière, ça devrait potinagi à la commune. La présidente poti comme autre tapanda, présidente Sefietti, Chapocha veiti de stade à la main. Le sous-chef est fort derrière, de veiti de devant poti. Fain chai chef en a kofet ni genti de ce fort dati. Ok, la bouche condé, so. Ok, chef chaque bouche condé, ça m'a. Tiasa on compasse ça de naïka babi bisou et wanchi faut si on y faut si bon. Faut si bibi madende ya so impiki taki foral angasabe akafal fu coach web gansanti ya so. Da yes, tak de sama te kiasan bon sérieux no. De sama te kiasan bon sérieux. Je taki akafal coach web gansanti want amante ya kisi je taki na negi sama kisha sikina gansanti. Nagaba coach web gansanti. Ay ni commune gansanti. Na gansanti aso se pemi de asan pasa. Na gwemo pemi de mi ya gansanti gandanse si ma asan pasa na mofina. Kan de wang Sheikh Mar kan de wang 20 kanga 30 minutes fara como tom gansanti aso ma mofina ya ni commune gansanti. Okay. Ja toch. Mofina wan campo e fa konde. Si s'attaquer en Condé. Yeah. Okay. Sama etape. De bus Condé ngi ba afu. No bus Condé sama kene hayo. Etape en na negi sama kisha skinape. Negi sama test positief nape. Okay, maar japiki ook te fase ki kondo nada. Ja, van bijasan bigi eigenlijk one boy, hè. Ewo kwa data ususola. Amang elibi ana wan dame na tonka kampo a mofina. Sai omgeving na de mai kai mofina a pishanda. Ama ilibi na wan dame de amang guape. She be one today, die alone today. Amang ko guebaka asolang. Pia iwoko, mama data ususola iwoko. Yama gwanda. Baka one today, I'm happy so like a yene kini. Yeah, mangwe take out the one touch. I'm take out the one touch. Look, jaman do a touch. Yeah, a touch from a positive. Me ade aba begin fina wiki sa ode aso. Na ma touch positive kaba. We piamambe dailo to disen asef mo fina de di pasa ook to me keden sama sabi na tagi data ook to. En a des dag di pasa. De masa ilu kusa ndif buson tu na asif guyan di se peut avancer di se de kai de ma ARS. De mangwanga data na a campo chefi tonka campo amofina. Contact den sama na pe ahi campo de mantet en de mantet den dag en is de woensdag. De resultaat kombena en de resultaat so itaki negi sama voor a campo abia corona. Okay, en de negi sama mada sade no ahi commune of comitaki de ahi campo mofina pede sama jape de tape no butaki sama ama gwaini anga kumoto aini de sama no kumoto de ise fisali ya corona siasa so sama no makwa yu no makwa sama ba de tang uno ba handle data me media contact anga data usu san a moment ya so no nomina information de ma media ni contact anga de ma fa de mai fende abashi to fa de sama tanga fasi to wasik den sama de mai picking ma famante aso changa moment saudi aso nga de magi no information te ma de sama de na mo fina na tonka campo. Okay, ma changa last information sai we kisi fu de sama fa de making that be the SDS you abe taki den sama taugi fasi de mi am koli waye de sede waye na wan fu de sede tak den sama taugi mon ke juye ka batak de sama tas positif da waye taki de negi sama de erg ja fiti chasi de te waye dus voor maar met dat be de SD moet je met snel informatie komen te passen. Okay, ma gansanti ganda se fi de tapabe taki sama ma gode en komoto tu na le fin ke fa de na ala dem fanshi peshi de fanshi combina so da gansanti ya so tu e fin komoto na verklaring sai so itaki de magi a tous teme de dia pi misifi komoto fu komoto ausu kande fu au kande fu data kande ego ki go by one san o to ese de sande de aso ya tak de mata lockdown ala samanta ausu fanshi to de mabi uta kon confit mo
So die kan niet van zitten, kasi in thuis. Oké. Ik kon zo bijvoorbeeld gaan yabi sana konde na pisinape. Want to sana dorpo de na pisinape. Fa tampo anga de sama jeta de pisinape de maba kombai sani funyang anga dingi anga efuso fugwa data na gansanti. Data dan mi kan piki wel tak data aladi de sama aladi ya data uso gansanti opa so de sama iko data. Gewoon ke van agwenti be de ma wel. Ik heb de ontvang sama de na ontvang is mo. Want no de makuzi do ha ita si se bisa de wa mitra nga fu da tinta holi en kampe gwaini voshina pebe kwa do baka mano de ma se assisting so da nakta ki pe kwa ni gwa do ma ita do de ma se tegi le passa fa no ita ata en gang uitgang ata da gwa ado se ma data e wo ko fu de changa fe da so na ook de chance geval me bodu spotation de lo geval de shit. Oké, letje ke fa den albina anga mai paso lata ki isu dati shada manga la de mama na te holi wakti na wata taki sama mak aba como to fusana doti gua fansi doti of fansi doti kwa sana doti aso do a control straka gan sancha da no a control straka so te wala gan sancha so ya so fi kwa so ya so da if ya ngado matuka do axis ai kondo ya fi abia bore isi anga de wanda ti da demo axio ma taki de tabli ba e control ke fa adena agrenza na albina fans sin la de aso wel de sama wabi wenki aso a supermarket de ya veden sama je koko bay de sani se chatak im libi im nyagodo dus de sama kon te ma wel letina ba se ganzanti aso ya bi fo gambi di supermarket ya so ni supermarket na pepere be opodo la tikande tanga section se bi no de opodo so la timo kande wa yuba kan wa yuda den tapugi egi afoluku. Oké, dus koutaki asef sana do ti gambi di supermarket jape di sama be aba como to ganzanti go bay sani. Sai dagi asefu sana do ti leche ke vai taki aba asef ganzanti gan supermarket jape ende nai opote lati. Pene de na opola lati mo aso sama fia so se fi aba fu wanda go bay sani tu aso se fi abi sama fu den ta kampu tu ye ko ganzanti aso jabi fansi sampano do aso di de aso ndi de kombai tu. Oké. Maar boem, bikaju ja geval voor ganzanti, amekeu jumbo wel even aan ze dise, mekem takiko telefoon voor je die de na chanda fa aigo. Ade sotu efe mako ifa inyete, ade sotu bika apanik fu ya so. Sama panik de ne ka. Ate di sama ya sani, eigenlijk da panik nam koli panik de echt ai ni no, de sama ko panik, c'est le kodja ni bon, fu de sama ya so no. De sama ya so no. Oké, dus als even ganzanti u te kiasi ki no mo serious we voor minta so. De teke mo serious mo ke sabe de no. Dat ik fa de sama ko de lege gevallen. Dat de ko staki asan na pepe mo asan kwa serious bika sama ko we fu ya so se fi ko jang aziki. En dat tak afri so jani apanik. Oké. Abong, mocht het zijn dat je thuis aan idee te voor je, dan we je en we kiezen meer informatie voor je na zijn aandacht. Oké, mi brada. Da utaki so lang asan do an de akontak di ang changa da kausu aso, fugan santi aso. Want ang de informasi de me wo ko mai se sabi dise, ya di ami ya taki ang disi sabi si alifu mo atu. Dus abde ya se informasi te data usu gibi, da we spelen dat igo do adenta kollega voor de different. Oké, so je wie collega Yeku, Basia Yeku uit Granzanti. En aan voor de telu aba ding gevallen zou kiezen na asefu Granzanti. Maar taki ana aini Granzanti ke vau sabien konde Granzanti de negi gevallen de, maar awanta dorp, maar ade wel ibi otaki anya resort. Ja, als obi okai anya resort Granzanti, awanta dorp na pe den gevallen vinden plaats. Ik go aba negi sama die test positief en ono de tapa konde. Dus sama mag gue, sama mag go aini akonde de nono. Dat na lasti nyunsu yu kisi komoto na sefu Granzanti. Totaal na 107 bevestigde gevallen de zo lang. Niet zo lang. Fasis, beter gezegd. Frans-Guyana. IT denk je voor sama herstel 84. En voor sama jij niet atjo zwete.
wanvoeding dena ICI en wansama last libi ook toe dat na wat betreft van Sisse. En natuurlijk Asana die zei dan is de ubem kisi persconferentie no godo de man vindt dat de man bereid voor hoe heet dat ding? Sani die moet doen volgens mij voor die president advies ook toe. Kijken aba eventuele beslissingen die moet tekenen, want de president moet komen zonde mi denki zonde hè dan a 2 wiki jabe verleng ik kon beëindig of loop af. Dan de mamu kon aan eventuele verlenging of verlichting voor de maatregelen. Dus de man dat je normaal hoor je persconferentie. Maar ja, wat collega betekent dat je mensen zeiden, weet ik de man serieus. De man je kon beleggen de persconferentie. Want ik bedoel, je weet dat je persconferentie hebt. Dan moet je ons gewoon komen vertellen hoe die zaken voorstaan, zijn status, waarmee je bezig bent, dat zeg je ook toch? Dus mij begrijp, zei ik de man moet verschuiven aan persconferentie. Maar natuurlijk, daar vermoeden de, daar denk je dit op een strategie, zei ik de man ook door aan een persconferentie. Want a reden voor dat je de bezig en niet takkie aan het bereis aan niet voor. Ja, ik denk dat je ook een ding een kopje thee dat we alikatolide, want we kunnen het gewoon echt niet serieus nemen. Jammer, maar we maken het serieus. Maar ja, de man belooft dat je verder de kon. En even een president eigenlijk ook over dat toe, contactie. Dan meneer verwacht dat je de man holy persconferentie. De mensen voor gouverneur van de man doet de talen hier. Zodat je persbureau dat je af de federatie, de man belasting af dat je pres, zodat je kan dat de man belasting af. Dus ik begrijp niet waar ze naartoe gaan. Maar een collega tegen hem dat je gil, als de man de pokoe met de man dansen, dan zullen we maar toekijken met een kopje thee als kermet. Ja, dat is. Sommige hartje kon uit, de man bij Mongo, denk je, is de man bij Mongo. En sommige hartje dat je nooit samen naar een samenwerking tussen PL en ABOB. Even vasa anu voor PL, dat is vasa anu voor ABOB. Even vasa anu voor ABOB, dat is vasa anu voor PL. En als je dan sommige hartje aan taki naar eenheidsbeweging die de onderteving, dan a samenwerking jago aan tussen PL en ABOB, dat is een kon er tussen. En natuurlijk, mi wan steek de wan hart, wan riem onder het hart, dat die de man inderdaad nog zo goed agi ruimte ko er tussen voor maar jij ruis kwijt. Zie, en zeker je ik achterban ook toe, mi jere man voor ABOB doe a beroep de ook toe naar de online massa meeting. Dat je inomo aliki taki fu zei. Ale je a toli fa caravan. Te pasa igwa yu pesi. Te buurman en buurvrouw abi de dagu vengyo. Blaf gina. So le ja fugade pu. Isi de na yabi san fudu da de blaf gi. Ma inomo aliki na bali fu dagu. Isi ma im go na peye go. Impoti yede ape ipochen fu go. Dus hoe volg. Maar dat doet beroep ja, a beleid die de no boom. En daarom ik ook vind dat je verandering moet kwijt en voor een sama moet tekenen ba. Dat zie ik gerade sama en oppositie. Ik denk aan wie politieke leiders. Omdat we takken go, abile spreken de politieke leiders. Dat maakt het niet uit per een politieke leider de, maar even een politieke leider naar jij boom. Dan als zo ook toe, moet abile spreken. Maar we moeten gewoon dat je jij boem en dan je ook als je taal. Je ziet? Dus dat we net dat je ik va ook toe. U roep op ja dat je we roep op tot een eenheid en niet oppositie. Tamang de man vinden de CV bijvoorbeeld PL en ABO vinden de CV kabataki de man woko aan lijstverbinding is goed.
Ada de tama die doet de evaluatie van het aki. De mij gode sevi en na een verkiezing zullen ze kijken wat ze doen. Is goed. Allemaal bien goed recht. Gebaseerd op een evaluatie die allemaal meke. En allemaal mag go. Maar koutaki hoe de specifiek tijd bespreekt doe voor PL en ABOP. Dat we vinden dat zeker je achterban voor de toe politieke organisaties ja zo. Dan niemand voor een coalitie die moet gewoon collega die zeggen dat die uit dat je teke attack. En zeker je zwevende kiezer ook toe. Mi otaigi want a beleid e Quincy you toe. Mi otaigi dat je beleid e fuga you ook toe. Zelf you die we hang aan de partijen en je coalitie. A beleid e Quincy you ook toe. En if je vindt dat je is sisani aan de partijen ja. Dan je mag join de man ja. Je mag join de man omdat u wan veranderen moet. Je mag join de man omdat a beleid die de no boom. Is ie? En even de man en wogo samen. Usabi vanaf aan meke bekend dat je de man wogo samen. Dat je ziet samen zeker vanuit NDP kamp. Die egoskivi stuk. Van zo'n kiesie bravo. En ala zo to nonsense. Want dat nonsense. Je ziet. En daarom meke. Je moet ondersteunen de leiders. In het bijzonder. Muzikonde. De man gewoon samenwerking aan. De man die duidelijk aan zij de meke samenwerking go aan zeker in de districten. Omdat in plaats van Elijah zetel, alleen van dat de man de leiders en niet aan oppositie begrijpt, kabataki hoe dan ook umuwoko samen voor solugutaki a beleid kengi, umuwoko samen voor solugutaki uno kisi verspilling, alleen te nyang, te a supung ye nyang, efi no pocha supung boyu mofu dan alisho kai. Isi, maar te teke ipoche opoi mofu bung ipocha supungwa ini mofu da ala sanye go aini mofu da alisi na ikaya do titaki e mors. Isi, en a precies zo en a denki de insi a samenwerking voor PL en ABOP. Dus voor ABOP abi fodu susting a vorige verkiezing dan go vanuit dat je maar gro aan a 1000 sting. Dat je genoeg etegi aan zetel. Isi, dat je mocht zeggen, want dan was zeker hoeveel je zetel de. En even maar de zevi, we gaan vanuit PL, zodat je een zevi mag halen zetel bijvoorbeeld. Aini, Wanika. En even, waka, zo, ik heb een projectering. Daar kan ze beginnen dat je vindt, ja, zetel de. En eventueel een restzetel ook toe. Isabi die kon niet maar rekenen uit. Dus daarom make de mij kan goede samenwerking die zeker een zekere mate van zekerheid dat de masafi kan go naar tweede zetel. En vooral de eerste zetel de binnen, maar de tweede zetel dat kan verdelen. Dus hoe breed je dat masa zo haar joko uit ook toe. Let je van bravo be zo krachtig ook toe dat en abi een strategie samen met konima partij. De man zet het aan uit. De man doet evaluatie. De man make bepaalde onderzoekingen zeg maar. Die zo aan dat je zo aan samenwerking kan werken. En ik denk dat je te hebben een leider. Dat je moet alika leider. En wie voor kind dat je aan zo zegt die elukusani die onderzoekers je tak aan deskundige dan ik kan die aan dat je inderdaad een boen samenwerking die ABOP go aan PL. En natuurlijk met dat je geen ruimte, geen duim, niet eens duim, nog een speld de man met kon tussen a samenwerking ja zo. Want altijd, alleen je is dat Sirano taki, vooral een politieke partij NIB. De man die meken tot een gwenti voor de man, voor solugi verdelen en heers, voor directe de man je taki een samenwerking de, voor bigi jaisan taki ai, de man de betak sofu dati betaki sofu dati, da so dati bedwanga dati. Na meke de zande de man ko buya ngade. De zande na nonsense. De mij leg uit. De jonge wa man uka kwali am man te ya, maar ifu midi nyo taki ayasan di be dui no doen boom, maar no spang ko libasani ya bileti dat we libiasan dat we woko go samen dat we vertrouwen sevi dat we ju sevi garantie voor die we woko baka. Isi da meke no man no go tai ju sani.
Want de man, fu beb ze via libide na, libide asem, libide de man beteke. U ziet aki bakaju, u halen aan ja en u maken de man duidelijk dat het is een domme actie vanuit de beb die de man wani gebruikt. Eigenlijk hij maakt de man belachelijk dankzij de dat u ziet aki inderdaad als we ja temper piki zo. Mam taigi te dagu wani baligi vooral chana nexe do kan de massa fikan gewoon en of ik kan nyanya jeng. Dat bali zomaar ook toe. Easy. Dat we zien dat de man de bezig gaan. Wat hier is aan wat die de man denkt. Wat wij zeggen wat aan kon gimme. Make me go look even passande. De mij zeggen wat aan kon gimme. Passande. Azan die de man poti taki. Wan zogenaamde Minosafaim kan je even naar ingewijde of sama na asama. Die vindt taki. Abopanga NDP woko samen baka verkiezing. En je ziet naar de zandem taigi. En mi breedte dat zomaar kon uit ook toe. Want aan de zand de mai wani fugo lau you. Voor meke you kisi wan trouwen. Fino bibi tap you leider. Bravo. Fino bibi tap you leider. Somo hardjo. Dat de mau gwe kwang ala de so du zani aso. Wacht die mi lasa asani. Passande. Mina ben tapa telefonia. Tapa ta telefona de no. Tegi migitia meka senen kongim tapa 87 88 547. Daarmee ben. Of kem luko age mi fenden hè age mi fenden kem luko mi denki mi abem ai dus daar man kwam aan hier Tanzania fukotaki NDP en ABOP 2020 samenwerkingsdeal met daigi Masaroni Brunswijk ana SD amantaki taki ano janga wo kwanga NDP sani en amabia recht en mi ventaki amantaki en boom. En dat de einde coalitie is dem be proberen of thuis dem be proberen voor taigi kaba. Die awoko ababo nga NDP in 2010. De man woko en te eigenlijk in evalueren regeertermijn de taki na regeertermijn pesango fout sango boom. Maar a opleving anya konde bede dat je de eerlijk a opleving bij jij in konde. Easy. En natuurlijk tegen mama woko samen zo, dan ina no aan tafel verwachten dan daki. Hoe kan zetten voor, pe corrigeer pe sambe go fout, bikasango goed fout. En ja regeerperiode de toen nou kon praat san niet goed ja. Dat is aan deze zeker. Maar deze zit aki na tapuang bepaalde wijze. Amang boko samenwerking en atais dem taken ook toe. Boko van samenwerking tussen ABOP en NDP. En ook kom bak aan verkiezing. Eigenlijk sinds fossie aan verkiezing en NDP service stuur aan. Tapu deno ani woko aan ABOP. En mi vertel ja hier zijn scenario voor sociale zaken Alisa Mavo Nyamoni president kon leitjale. Isi, maar ko libidati. Ko gona toli voor NDP en ABOP 2020 samenwerkingsdeal. En hoe abi informatie taki, asani ai komoto ook toe voor Anna voor de BEP sama. Trouwens, mi betekent, maar natuurlijk kan ik me voorstellen dat kan je bestuur no abi ala sama, no man controle den sama, alhoewel ze niet veel zijn hoor. Eigenlijk bestuur bij me man controle ding. Maar ja, bestuur no man controle ding. En dan je ziet dat je de man is dong, dat de man eigenlijk ik kabang een partij BEP asoso. Want hij is dong dan je make het zo to fake news ja zo aba NDP en ABOP 2020 samenwerkingsdeal.
dan zegt het niks anders over jou en je politieke partij. Want volgens jou, Samanau Zabitagi, you na beber en na you ontwikkelen hier ja zo. Dat is mij schreef mooi netjes taki. Die lep sarjugi abo $1 miljoen American dollar. Voor voercampagne aini Marawene. Marawene Brogobondo Angasibali Wini. En if de mij godo, dan lees ze de mij schreef. Daarom ik hem betekent dat is dat ik ben zo doorzichtig en niet de lauwlaus aan die de doen. Minus af van de mij doen heb ik geloven in deze thema. Ze moeten ervoor zorgen, dus de mij bedoel die loopt die abapa $1 miljoen. Dat de man is dat ze moeten ervoor zorgen, alikino, hier komt het. Ervoor zorg dragen dat de NPS en de VAP daar geen zetels krijgen. Ik ga me nog kijken of ik kan lachen. Ik snap dat ik dat liedje grappig mijn om lachen. Ja, film in film. Maar dat is niks anders dan je bent belachelijk als partij. En dan moet je dat je meer kost bij. En dan kost je meer kost bij. Maar ik ben belachelijk als partij voor. Ik ben holly bezig voor. Si dom en ontwikkelen en schrijven de zo toe. Nonsense fake news ja zo. Also. Van mij zeggen, mi want dat je zo gof mogelijk. Maar kan je directeur ook halen mi poe in je studio. Maar look, wie zie NPS aan VAP. De man mag poti kandidaten. Amaro ene si palivini. En abro pondo. Zeker voor de komende 10 jaren, 15, 20, ben ik kan go vara. NPS, VAP, no wanky zetel de na even si palvini marawai na ngabro pondo. Dat is gewoon voor de analyse, voor de cijfers, voor vastaan je beweeg. Dat is gewoon meer taking. En dat is mina niks aan VAP en NPS. De man heb je recht voor poti de kandidaten, maar meer taking gewoon dat NPS, VAP, de man even no wanky. Dan heb je dat verkiezen. Je gaat 10 jaar, 15 jaar verder. De man even de. Ik begrijp. Dan tel je ik heb Besidonski via Zania zo. Eigenlijk de webtelefoonpartij die het party serieus mogelijke partij die kan gaan zetels zijn in de die districten die kan ja. Dat echt serieus waar ik NPS aan beb. NPS aan VAP. Ben dan me want taki beb toe. Maar ja die hebben een pikkie kans. Easy. Dus dan appena wang gabigi dondo laulau san juskivi. En dat de mij gewoon we abo moet ervoor zorgen dat zij minimaal 10 zetels behalen. En de P doet er alles aan dat zij 15 zetels krijgen. Al moeten zij frauderen bij de verkiezingen. Er wordt gerekend op 2 zetels. Arkitori. Er wordt gerekend op 2 zetels van kleine partijen als de HVB, PALU, PL, STREI of PRO om mee samen te werken. Na samenstelling van de regering zal er geprobeerd worden om in te breken bij de VAP en NPS om 3 kandidaten aan hun zijde te krijgen. Elk kandidaat kan rekenen op minimaal de man kan je wat monia 5 barkie doen zo aan kan. Daarna Abo-voorzitter Ronnie Brunswijk zal geen persoonlijke aanvallen doen richting de NDP. Maar waarom zou Bravo dat moeten doen? Teju awan leider Isa Pego inafu pabino aan persoonlijke aanvallen. En NDP een politieke partij die janya coalitie de stempelbeleid uit. En efu aliki Bravo boom amantaki a beleid die NDP voor no boom. En mino denki reden boede van mango persoonlijk. Maar pe aman keur a beleid afde, da aman keur NDP aan je handel, aan je wandel af. En hij go om
Na Boutai doet dat, na Hoefdraad doet dat. We gaan vanuit dat je een beleid voor een politieke partij. Daarom van regeringsbeleid, jape, unoma pu BEP aini. Unoma pu HVB aini. Nou, een beleid ervoor toch, unai luku persoon zani. Je ziet, dus degelijk Ronnie Brunswijk, levert een kritiek en ik keur het beleid af. En inderdaad, amana fugo noaiki persoonlijk zijn. Want dat na IP. Alleen je van maar zeg ik aan dat aman vrij. Even a president wan gipiki zo tolanging. Ai gitoli van wan takyanging aman gwa mongwa ondernemer amai takyanging. Isi, maar je qua politiek vlak daar aan maar itaki want dat beleid jaman stapel uit aan een partij aan een regering. Dat je tja konde gwa. En dat moet duidelijk zijn. En eigenlijk dat ik ga go door zo'n nonsens kivi. Maar waar het om gaat, je leest hier bericht en je zegt even bij Frans dat je van wat kan je bent niet aan je bericht. Dus zonder zegt toch, eigenlijk ik had dat zo die demande, dat mij teken en make fake news, maar alleen voor bogo abob. Lugu de ma bigang a PL sani, a PL san no woko. Onat sama na bitengi, you bebje opoi mofetaki sani fu wanika de. Jij stelt niks voor in wanika. Totaal niks. Wist je bij 100% voor de stemmen die vinden in 2015. Toch zou je nog doen wat je nog kan zoeken voor de zetel. Dus in wanika telt de beb niet. En dat zeg ik hard hier, met dat gewoon hard, ja. Je begrijpt? En eigenlijk natuurlijk, ja. En dan maak je de fake news, ja, zo voor wij go soto aan today. Maar een fake news, je maak je. En, maar aan morgen een probleem, na, mi vind dat je boel kom je ati. Dat je polia neem voor beb. Je gi beb motion. Je poti de maar mo belachelijk. Want een race tabuza abob de, dat is gewoon eerlijk. Beb no man holia race dati. Beb a poyolien. Luku SD, we takyang a kassels die vanuit de regering de man jama instructie voor go losa probleem uit op voor Quinty. Kassels o tagi mi taki bagi li mi o tagi yere a probleem no wa fusuku voor lossen op. Op een politieke manier. En je moet grat hari na bravo wabif bel. maar mi man. Bijna even na interview mi be dus mi be want kases dat maar mi man. En zijn toch Beb zit toch in die regering. En nou een regeringsoplossing die moet komen. Maar je ziet dat je zelf een regering nee tell you ik een partij te eigen omzien. Let die ja zo die een probleem voor den go to boy bij dit toe. En de man liggen zodanig dat je minus aan voor de man de bekogel want hoe wagi voor den functionarissen die bij Guada. En bravo baka be mu go voor ko roep de man tot rust tak yang de man voor de man ko. Je begrijpt? Dat wagi je stelt niks voor en trouwens mi tijgi de man voor beb kaba en mi tijgi busi konde kaba. En de bewo kwanga beb anafu tasani na didema wani cijfer bravo weg. En buskone moet begrijpen san daarom met hem taki buskone no moet stem gibeb. De mij neem mi kwalijk mami taki ka taki mi otan taking omdat mij taki zomaar voor die mi no lobby beb au me mati me abia ini beb. O me man die me sita kia maya capabel man die inderdaad kan leveren wan bumbu woko. Maar denki toch, denki no boom. Ik begrijp, ik denk je valt daar nou naar flexie man. Want wanneer de neem in contact dan maar van mijn koeien studio voor taki over mijn kandidaatschap. Ik begrijp. Maar denki aan niet durven
Afrika ise figi sama mitagi taki wieke buskonde sama atende pasa vide wan parte ne na koyo kong edea iya papa anga desande de sotu mentalite de unabi de vanuda buskonde mo on that pesino janya konde ya peino poisi buskonde sama ad you do di umuteke upesi inderdaad ano so mara mas aso iti taki ai gweto anata masifa de mai woko ama sifa de mai denki taki ai baka de ma bi van nodu fu keleng doe den sani en baka dat die dan mag je opdonderen eigenlijk de mai taigi en dat die de mai doang abeb maar jammer genoeg kepoti de ma taki tei ben die da ai sito asa de ma wani de doang ai maar soms de taki chamai PCB da ya poi wekentu wanda pe de mai PCB ke de fusta dus we weki de ma taki how up anga de nonsense the fake news the lau taki go focus you ayu popokanda and I get que popokanda se fe muliki gide ma fu meke aso iti kimi aso iti taki efu ino man abi wan beleid a packet se fi die party no ma party no ataki fa so iti de that me holy fast ne na talk of the day packet se fi de man no ma party wan bumbu fasi and himself faces de mame party a packet dus dat wat aki ino poitje ikonde a packet se fi muliki gifu party dus de man fu bepti jou rupu op baka eigenlijk oproep ik gona bestuur. Misap taki ai moeilijk kan een no man controle ala man. Maar zelf sama je doen echt voor als beppers. Het zij op tapa social of sang. Waarschuw de man meke de man libi des aan dat na. Meke de man probeer voor. Gin libi a bep. De man heb ala recht voor de beppers. Maar voor de man taki nonsense aan me dondo san mi denki taki de man mo kia partij. De mij mo jensa partij. De mij mo werka partij go na afgrond. Dankzij de. Want mijn collega luku van Sabina de mina de eens aan bepaalde zanifien. Soms meer zit ik kan je maar meke wa mo krachtig standpunt. Maar die zijn de meningen. We zullen altijd verschillen. Maar wie si va mi sap tak ya mai bokwe dianga partij. Maar even rotte appels de asabina mino koli in poede man of in waarschuw de man serieus. Want ja, wa man die taki altijd je taki ine play tapa man na tapa bali je play en sama me kwanga issue anga beleid. En als het beppers zijn die het doet zo doezania, dan me vind taki im roep den serieus tot orde. Mian koli enigszins missie a PLA Bob Zani. De man fikain. A kantaki watu mai godoang ya ondo. Maar de hetman die bij meka sa news taki de man rust. En de mensen hoe brede taki de man aliki gintaki. En de man je ook toe. Isabi. Maar dat we taya voluku ne. Kibi sangya voluku we cha en koya we taken. En chawa foto sani da wo pojenke de sama je en wo taigi de sama ook toe. Isi. Dus wat dat betreft, no man kota gin baka data ki. Ye, nanjuka nenge, ne we taki so fu sevi. Mino taki no wanki o give beb. So wansa ni wisi ata partij, inaigo meke aleia. Wishan juka nenge fa grigade anya adu wan foto. Sanya mina eerste sama di mu taije. Mino mu wakti fu wan ta sama ko taije, taki a foto. Dami taije taki a foto. Eke fa wi eke buskonde dea. U deso party. O mensa mai taki bagili da so tu vini ofende. Bika den juka nenge de buskonde sama sorry. Di javers kene de partij ya da so tu vini ofende. Ya no boom. Awan beju bende. Isi. En men venda ki inderdaad awan beju bende. De makan. Iya man vende la sama awan pesi. Dat ja na probleem. Maar meke de wanje fi. En misap taka mo ganse we fi. Taki. A eenheid mude. A eenheid. Neng ochayu pasa da umukoma zala wampesi. De wang die de tanga ite kande de no kaba fusta zani, de no kaba begrijpen zani. Nou we begrijpen dat die. Maar meke u toon aan taki we jan wampesi en u solugu gi a verandering. Ayu gwe mooi, go longwe na OKB snel. Atoli fu OKB anga CBB.
Es de uchaya atoli. En hoe staki atoli bijna que se konde. En ook beide bezig ook toe mino sabi in hoeverre bericht kon dat de kisi je wansani kabafu CBB. Tot dusver wat begrijp dat die taki CBB giwa reactie. Maar hoe denk je dat je wantoli dim onderzoeken omdat dan ook kan zo taki sama ide gewoon dat ze maar ko schrijf in hij adres. Isi paye tang dan een vriend. En natuurlijk we je de reactie voor deze mataki. Merendeels na NDP sama ikosuku sama de. Terwijl de sama ne tande vade du sabitaki de sama jape. Isi fasan de du wakaso. Dus dat na a vriend wang ainyasanya. Isi daarom neke utaki abundat de mango ondos kwasanya en dat ook be ook to go woko tapasani. Osi misi silos gitaki den wani informatie voor CBB voor kon gi verklaren vaadu kon vade sama de du de ingeschreven zo. Dat die ondos de. En eigenlijk meer vind taki ungozo vada taki wa mogelijkheid bem de taki ala sama bem mango check no. En adres sama nga sama jami adres zevi. Easy. Wanda asanya kon so wanga from usani to. Jayo si no sapta kya so ete tinta sama jai adres de. Atase efude sama ibe stada atu werkelijk wasabi. Fade sama dugi ape kede adres onten de schrijf in. Nasana man anasana man efo anasana man onten de kisha nationaliteit. PDB de ingeschreven daarvoor. Dus ala de sande ufen taki onderzoeken moet ko duidelijk in de sande. En natuurlijk te je de sande taki lukwa ini mama foto ya sande vene pesi. Da lasta ini de kone no va agichondo janda. E fa guya bade. Pe straat naam no jang ala de sande. Da mo makkelijk toch. Mino sabi en hoeverre kan de kapitein e abiwan lijst taki e na so mensa ma ja ini mi konde. En a de geregistreerd als CBB. Te wansa ma kom bij dat hij passa naar administratie voor kapitein. Tot zover uno denk je zo hij waka. Dus dat gewoon de maka fuga sama bij in ala de konde gewoon toch. Even maar foto ya takire ma hypothese sama adres gewoon. Maar meke uno long taki sani. A news de taki na so sama merk op. En a onderzoek etandu news. Maar ze even zo wel long. We bel we actie. Is even sabi es dem taigi. Na delay si. Dimi bel masa menso na dikitofu CBB. Nooit aan mijn neem op. Aan mijn bel terug. Mi bel ook toe een consultant. Je wordt naar CBB voor verstaan. Jammer genoeg een consultant de zevi. Ano neem mi telefoon op. Amano reageer ook toe nooit die. Maar duidelijkheid moet kwijt zaken. En hoe breed het dat OKB direct grijp een zaak aan. Bagaja zaak kon. Lolo kwado. Uchayen kwado. Ja zo na zo zie je. En dat OKB. En probeer voor kiezen informatie voor CBB. En dat had al nog eens dompie. Maar hoe vindt dat je de man doet onderzoek. En eigenlijk. Wie het dat je de man doet onderzoek. Zodanig voor go luku. Dat je sama dena adres. En dan sama ja oké. En dan jij je hoort thuis. En dan je familie. Ja des maar ja no sabi you. De moet bijna dem go sukwa sama de langa voor cover horen. Voor sabi fa du kon anya konde go luku ala de informatie. Fa du kon taba idee voor go potje adres de. E voor nenze even kiezen voor potje adres de. E voor sama potje. Dus so far eigenlijk wie voor kind dat je go dat je onderzoek de moet go. Onderzoek nom door de du ko oppervlakkig ja. Amu onderzoek boom ko sa sai pasa. On dat zijn sting geruime tijd kabawe jef dat die vrouw dat doe. Samai kon erbij. De mij chai buitenlanders kon. Dat deed je de sania dat bijna. En me ke wango bibi to. Want dan ook kan zo. Bekijk van de ane ko taki. Mi beta mongo. Mi froisi kwa foto. Mi dea. Maar nooit die mi kengi mi adres. Dat wisi de guapia mongo. Ape mi maitang. Die jo taki. Baagi lieta ya. Mi mau taki. Ami boy. Mana itaya no. Samau. Oh wafu CBB. Oh kane je dan. Ade ingeschreven jij. Maar tenminste mi masabi. Mi ne picking. Maar te goi taki.
Não marwat sou marwanen. Essa mano não sabia sama sefi. E não há maior problema desse, mas tá aqui na te baka verkiezen fosse de opuden. Easy. Dus o vent aqui a onderzoek aan je zaak ja aan mijn godo en dat duidelijkheid kon aan. De laatste zaak die we behandelen snel naar Atoli voor Cairo, want dan PG teka zaak en de man is bezig, de man die opdracht naar de man voor kapitale delicten voor onderzoek Atoli. De man zijn nou aan via justitieminister voor reageer ook toe. Maar teke Thais de SD dan PG taki ano kisi reactie voor a juist Paul minister. En Atolia. En natuurlijk ook taki Atolia uven taki justitie, korpschef, DNV de mam kwam een duidelijke verklaring. Omdat o mensen niet onduidelijk en Atolia zeker teko je bakataki PG taki nee. DNV na hebben nou een bevoegdheid voor spoorsama op. DNV moet deel aan informatie aan Skodu, aan het openbaar ministerie voor die opdracht aan Skodu dat je zo'n dreigende gomitja staatsveiligheid dat Skodu aan de diensten die moet erbij pleeg een inval of go klaar feite. En dan moeilijk zijn die je om in mij taki. Even inderdaad, een massa Cairo ja, een man bij solugu gi probleem wat betreft staatsveiligheid. Dat je nog een kiezen zo'n man dat die scout door jatake taki dat je loja man. Sampasa dus die scout kon door a staatsveiligheid nog jij niet gevaar mo. Of tenminste. Je moet je man go verder voor hoor voor sabi van hier netwerk best don die bij solugu ja a probleem wat betreft staatsveiligheid. Maar is dat de man vrij man. Maar die gewoon zaak no godomo, no een duidelijke verklaring. En me vindt dat a korpschef die roept de mannen vindt terug. A korpschef na go vrij uit. Want even een burger die zaak no duidelijk ete. Na man ko teke man gewoon zonder dat you ekes kodu die abina algemene bevoegdheid. Die sabi ook doen. Want wij go vanuit dat korpschef no sabi dat kita diensten na bia bevoegdheid de. Easy. Ja, tenminste, ibe ma holi de ma aan fatoli fini. Vie ook twee opdrachtgever because kodu na i doen aan zo'n openbaar ministerie. Easy. Dat you eke korpschef gewoon losi de man. Dus we vinden dat je mij go vrij uit. En we wachten nog steeds naar een duidelijke verklaring van korpschef. Trouwens, ja maar taki aan wanvoeding nieuwsman. Daar maar beloofd dat je maar kon aan een duidelijkheid over de zaak. Maar ik denk dat we aantikken tegen een week. En notua je van mamo. Ook toe Danielle Feira eke RPC voor DNV. En we verklaar dat je Tjayudo dat je taki de. Maar ja, dat is te makkelijk vind ik. Hij niet zo'n fasi die tjay aan neem voor sanang. Awan fasi want. Kan go kisi man zomaar. Zonder dat amandi abi a bevoegdheid voor spoor maar op de hoogte. En kom nog bij kijken. Te skoutu kondo ataki we Libia man vrij. En natuurlijk om in vragen dit die beantwoorden. Dus we kijken uit naar een duidelijke verklaring voor de diensten. Ja. Voor leggen uit sana Atoli en ja zaak voor Cairo. En natuurlijk de juist Paul minister naar reageer op zo'n brandend vraagstuk. Daarna alla desande make a wenkbrauw in fronsen. Koluku aan toe berichten heel snel. Voice. Waliki later hier. Koluku. Eigenlijk kasama ja make fake news am soto. Goedemiddag, wat is de link tussen de heer Sarju en de ABOP? Mesafu ABOP aan Sarju abilenke. Sarju, een ondernemer tot zover misabi, Brunswijk ondernemer toe.
En die we dit op straat we je de toli dat waarschijnlijk kan bravo bij en van de kan je de poklines men die des aan Diazarju en dus dat die. Ik heb de heer Brunswijk gezien met een trui van ABOP met een logo van Morsap. Maar dat hoeft niet vreemd te zijn toch? Ja, denk je dat die vreemd even Amankisi sponsoring voor Morsap. Dus dat die de een probleem. Graag een reactie van de top, want iedereen weet waar Sarju staat. En dan Sarju, een ondernemer. En dan maak je taki gewoon eerlijk van de zande. Wat ondernemer kan je hem takken zo aan la zekerheid. Maar je hebt ondernemers die support een bepaalde politieke partij. En dat in aanstaan die de mij taki. Taki je hebt verschillende politieke partijen die vinden de ondersteuning. Het zijn naar personen, het zijn naar bedrijven. De man, ik zie de ondersteuning. Ik heb van mij een griga deane, griga ventaki en ik zeg maar wat, ama wa man je druk trui. En mij ama mati, mij voor ping, ama ventaki no gil ja mi man, mo ondersteuning aan de trui. Maar ook de fito die na voor strei, ama ondersteun fito toe. Na voor de man band die jabi dus dat is mi no denk ik dat ik als aan de een probleem. Duidelijk Abob gi aan dat ik anoja NDP zijn want me begrijp sa asama je app goya e wani doel aan dat ik za juja NDP maar sa ja ondernemer toe. Dus even na ondernemer peta ma wenya maar dat ik aan mij ondersteun Abob aan want toe trui. Minosi no aiki problema in zande. Dus Morsap aan Abob logo. Mino denk ik dat ik aan jou een probleem. Magili leg Gansanti in Suriname gebied. No Gansanti na Fancy Busi. Bagili, regering gaat die mensen echt niet tegemoet komen. Pres wil namo noodtoestand afkondigen, want ze gaan slecht scoren als er nu verkiezingen worden gehouden. Dagelijks worden jongeren erop uitgestuurd om zaken te doen in verband met de komende verkiezingen. Zaken die het daglicht niet schuwen. Ze worden ook getraind om te schieten. Schieten voor dus. Nou, wie de informatie om het takjes aan zomaar. En deze jongens gaan ze straks inzetten als toezichthouders bij de stemlocaties in district en binnenland. Goedemiddag Bagili. Den taki den meke den passi voor rango. Akisi den gimba so tu wan fu den rango. Bika rango den dim sabi anet wan tu passi den meke. Weda de dati wanto. Goedemiddag Bagili. Va den NDP sama du abi den ning nanga adres fu den sama. Den kong nami jali ya so tu asoni point. Da izana de waka. Maar inderdaad, nanga den pikin fu mi den taki, den o wakado na mi sefi. Sa disi. Da yu ka te de kwa ubakado no wani den netjes bedanken taki mevrouw meneer anga i paarse trui. Ika godo, pasa godo. Tak kring na fugado. Goedemiddag Bagili, het is erg met NDP in het land. Bij mij in de buurt, als je geen NDP vlag op erf hebt, krijg je geen pakket. Wel, dan is hier aan hoe dat pakket zeef de maar sabi party. En ik ken maar zakar regering aan fika. Nanga boter is vervallen. Wat boter uit dat pakket is vervallen.
Dat sabi mooi. Maar zij den albina sama nai begin go a den achterban. Voeding. Sama ya bedoel precies. Isabi ome sama de a foto ya nai woko. We meke ke a den botomang ang a den albina taximan wang efien. Ik heb maar één vraag en heb graag een antwoord erop. Betalen ze wel belasting? Daarmee op piki, ja, ze betalen belasting. Staan ze ook bij KKF ingeschreven? Dat die denken, zoeken KKF. Zo niet, wat denk je dan zelf? Zame denk je de mij pay belasting, want de mij lai olie de wagi de mij lai olie voor rijde muntolu. En daarop volgens mij de wan SRD, no? Zij je pay aan government take en dat je een vorm voor belasting. Amodi, no? Wel, no? Dus dat de mij pay belasting wel, dat je hem de probleem. Ada bisi ju kataki adaki de mana kisi subsidie. Ik heb de bus maar kisha foto. De mana kisi subsidie. Ik heb de boto man voor meer zorg kisi. Dus en if de ma ik kon opgiden fuka de ma mag. De mana fu kon opgino an kisa ma foto. If usa ma ja foto ne je fi taki je fi fuga dat je mag naki bel naar regering. Allemaal mag kon opgien sevi. Al leje ke van de bus man kon opgiden sevi foto ya. De ma gi regering ultimatum teke sonde de man val bina abia sevi leti de tu. No wan kisa ma fu albina ne mugwa achterban. Dat is gewoon nonsense. Regering Lukov de man. Bagri, goedemorgen. Ik ben een echte NPS'er, maar een vraag naar u even. Eerlijk, betalen die boothouders, die buschauffeur belasting? Mi pikir dat ik aan mij paya, want ze verdienen behoorlijk. Nou, wat is behoorlijk? Wanneer er zijn een heleboel minder daadkrachtigen waar men niet naar omkijkt, dat je een taak van overheid. Zoals de ambtenaren belasting betalen, ze maken toch ook gebruik van alles in su. Ik ben niet tegen hoor, maar is een vraag van mij. Dat zijn mijn broeders en zusters. Oké, denk je dat je dan beantwoord dat hij ook toegeeft van je denken? Bagri zeiden we kai beb nendu. Saya bianga beb. Mina anexa nga beb. Beb een politieke partij die bedrijf politiek en wani stipel beleid en ja konde ja en mi edu een programma kintaki een talkshow die luku de actualiteiten. Dus even beb no wani mi taki san abai dat de man schrijft den zevi uit. En dat mi duidelijk voor eens en voor altijd. Is niet waar wat die major zegt. Oh, dat ja major Kassels. Trouwens, ik bella mamo, maar wat een collega die bezig gaan. Dus ze funkt informatie dan moet ik je vader sans doen. Maar tot zover mi begrijp oplossing abe kwete. Geen kinderbijslag en AOV, bekende NDP'er en sponsor aangehouden in Nederland. Maar hebben een enorme drugsvangst in de Antwerpse haven. Nou, maar denk ik, de makai samanin dus Fulenka NDP aan desande. Maar denk ik dat die correct zo even una binnen. Goedemiddag Bagri, vraag aan minister Misikaba wanneer kinderbijslag wordt uitbetaald. De man begiding sanka, de man haliding loten en ook toe de man actie. Dat je de sama aan beperking, de sama de sevino kijk me. De seva kisi monete. Dus de zijn dem duidelijk gide sama. Baglite kotino kong Ahelina Christina asoso PHI NDP vlag ai party pakket. We make a party aan gewoon stem jento. Dat is gewoon duidelijk. Want stem je na zande sirano taki de mana verdelen en heers. De mij doen. Ik ben een bepper, maar als Bep zo doorgaat met aanspreken van zijn eigen mens naar anderen toe, dat is niet goed. Zoek ik een andere partij. Oh ja, want het is 2:50. Maar denk ik. Ik heb luku.
Middag gili dingi pikiso wata. Mineka de tu misi. Maar gili aden sama di eklets abeb anga NDP baka den emo pina. Azo ade. Sabi mo. Ngaradina sa ikon binnen via 8788547. Even ons aan de bericht toe. Het is altijd. We sluiten na aflevering voor Kintaki zo af. Tama u de baka aan een brand new aflevering voor Kintaki aan bagli. Deze maar Facebook we Baliwodi. Oli is even goed. Deze maar TV ook toe we Baliwodi. Trans TV kon tama aan je herhaling 11 uur manting. En natuurlijk deze maar radio 99.7 associé Afiman TV en radio. Dat we presenteren een nieuwe aflevering voor Kintaki tama baka. Ja, later wampisten voor jou 4:30. Ik ga herhalen van Gongo Saboto voor SD. Ja, Chayu zijn fileti en dan inderdaad tama wanyu bakadina dan udeaso voor presenteren na nieuwe aflevering voor Kintaki anga bagiri. Even wanneer de migia nummer kaba, dan je contact toe gewoon op 87 88 547. Ja, en natuurlijk met je weke buskone sama wa weli wede, wa boko wede, umja wan pesi en migia advies kaba peumde en uholiende meke usoya ka kitif buskonde meke voor eens en altijd usevi bepalu zani en uno pochu baka gisama fu kelemo meke sama pochen baka ke ukelentu omdat wa buskonde en ubetikan fu aini a konde ya geschiedenis ubulu long en mi denki takia yu do fu ukaka usevi en teke u positie en bikasa mana u guwen en vanuit AP dan umugo fetigi a egi ontwikkelen fu meer dan ooit. Soso lobby. Kishusa kona wambaka man Embari credit Luku de drumu Mananga tanga sopi Mananga luku de garu de kari di bisiki tola de tapu No Luku vade buya oi Luku vade vanyai Luku vade buya